Uit respect voor de gevolgen van de onslagen in Brussel wordt voor het uitstelde finale duel in Herentals een minuut stil te houden. De Flyers spelen maar rouwban. Dat doen de Belgen opmerkelijk nog net. Heel eerlijk, Herentals is België. Volgens mij is dat 30 kilometer hier vandaan. En hun hebben het alleen maar over een wedstrijd spelen en dit en dat, zus en zo. Ja, dat doet niks af van hun winst, maar het minste wat ze wel hadden kunnen doen is met een rouwband spelen. Het is Herentals dat daarna een bliksemstart had. Want al na 34 tellen is het 1-0. 12 minuten later komen de Flyers weer om. De paas is van Marco Postma, de goal van captain Tony Demelinne. Het binnen de straffen die de vensters de kopkastjes zullen. Binnen 3 minuten in de tweede periode scoort Herentals uit de powerplay. Wat de Flyers ook beziekje, de puck liep het er net in te maaien. En zelfs met 2 man meer op het ijs kan de keeper van Herentals net passeerd worden. Het was niet meant to be vandaag voor ons. De Belgen binnen een stuk efficiënter met de man meer situaties. Haast identiek onder de tweede goal scoort Herentals de 3-1. Met de derde powerplay goal beslist Herentals vlak voor tijd het duel. 5-1. De Belgen pakken het kampioenschap van de Benelux. En de Flyers steren nu naar de bekerwinst en de landstitel met lege handen. Die landstitel viel nu als een treestprijs. Voor mij geeft dat eigenlijk weinig toegevoegde waarde. De beker was echt een leuke finale. En ja, het is daarom, zoals ik zeg, ijshockey kun je niet het seizoen verliezend afsluiten. Dan voel je geen winnaar en dat voel ik me nu ook niet. Bij coach Mike Nason heerst toch een gruts gevoel over zijn team. Yeah, there was a lot of great moments and a lot of really good highs, and a lot of reasons for me to be very proud of this group. You know, the end result wasn't what we wanted it to be, but hopefully we can use that as motivation and keep moving forward and get better this summer.